Je kijkt naar het weerjournaal van weerplaza. Vanmiddag flink wat stapelwolken boven het binnenland, langs de kust vaak zonnig weer, alleen in het noorden dreven ook wat wolkenvelden nog van zee binnen. De opklaringen gaan terrein winnen vanavond, wolken verdwijnen. Het is droog en de temperatuur daalt naar 7 tot 10 graden het warmst in het zuiden, maar dat keert wel want in de nacht daalt het kwik in het binnenland verder in het zuidoosten tot dicht bij het vriespunt met kans op vorst aan de grond. In het noorden soms wat wolken van zee en daar is het iets minder fris met een graad of 3. Morgen een matige noordoostenwind met in het noorden wat wolkenvelden, maar in de loop van de dag ook geregeld de zon. In het midden en zuiden is het vrij zonnig. Het wordt 12 tot lokaal 14 graden. En de temperatuur gaat donderdag nog wat verder omhoog in het zuiden, naar lokaal 18 graden. In het noorden, graad of 14 Meeste zon in het noorden, in het zuiden, dikkere sluierwolken. Vrijdag ook wat meer wolkenvelden en een daling van temperatuur. Dan is het 10 tot 13 graden. In het weekeinde zakt het kwik verder weg. En vanaf zondag wordt het iets wisselvalliger. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl